een slavenplantage. De eerste plantage-eigenaar had hier 200 slaven op deze plantage werken. Men deed vroeger aan rijst en suiker. Daarom het boekje van mevrouw Sitja McCoy, hoe duur was de suiker. Zij had een onderscheiding gehad in Amsterdam in de ereorde van de Oranje Nassau. Ja? En het plantage is de laatste 25 jaar echt zo populair geworden, omdat we hier kelders en graven hebben gevonden van de 16e en de 17e eeuw. Deze plantage was de favorietste plantage van gouverneur Krommeling. En 2 van zijn dochtertjes liggen hier begraven die zoek waren geraakt. De ene heette Johanna Margaretha en de andere heette Catharina Elisabeth Hoop. Er zijn verder op 2 plantages die de namen dragen. Verder hebben we ook kelders gevonden van de keurmeester die het suiker van de plantage keurde. Ja? En al die mensen waren blanke mensen en ze waren allemaal gestorven op 1768, omdat in die periode een grote epidemie losbrak. En dat was de gele koorts of de yellow fever. Verder hebben we ook graven gevonden van de batas en de slaven. Daarom kan je zelf opmerken, we hebben weer duizenden van de tamarindenbomen geplant. Ja? Ik kan je vertellen wat voor boom dat is, maar die bomen zijn hier geplant als symbool, omdat vroeger, toen wij de graven hebben gevonden van de slaven, besloot de huidige plantage-eigenaar die bomen te planten, omdat vroeger de slaaf werd gesweept of bewerkt met een tamarindezweep. Ja? Na de afschaffing van de slavernij, dat is op 1 juli 1863, kwamen de immigranten. Ook zo mijn oma. En na de immigratietijd ging hier alles kapot. Dat heb ik alles meegemaakt. Ja? Er wonen momenteel meer dan 300 inwoners op deze plantage. We hebben hier een basisonderwijs met 39 leerlingen, een school hier. En de huidige plantage-eigenaar heeft hier 93 arbeiders die hier werken. Na de immigratietijd ging hier alles kapot, omdat mijn welemoeder, ze was 35 jaar hoofdschoolmaster van het school van hier. En als het getij, waar de boot van jullie nu staat, hoog was hier, dan gingen we in die lokalen zwemmen. Dus alles liep hier onder water. Daarom ga je heel veel, ja, het was niet meer onderhouden, ja. Maar het had wel een eigenaar en je gaat, die vraag ga je zelf beantwoorden wie die eigenaar was. Ga ik je straks vragen. Ja, en daarom ga je heel veel huizen hier zien op de stoomvoeters, op palen. En heel veel mensen die trokken weg. En dankzij meneer Arman van Allen, ja, hij is de huidige plantage-eigenaar, hij is een Joodse man, 74 jaar oud, hier geboren, heeft een aantal bedrijven in Paramaribo en heeft 11 plantages hier. Ja. Hij is opgekocht in 1979, 33 jaar is terug. En hij had deze plantage gekocht en de vraag is nu, het was van een man. En de clue is, hij heeft een aantal snoepwinkels in Nederland en de ijscreamfabriek. Jamin. 10 punten. Dankjewel meneer. Het was van Jamin. Je gaat ook opa Jamin zien van 1903. Ja? En je kan je voorstellen waar naartoe het suiker ging. Ja? Het is opgekocht door meneer Arman van Allen en hij was begonnen met het kweken van runderen, koeien. Hij was begonnen met deze ene plantage Rustenburg. Nu heeft hij hier 11 plantages vanaf grens Margaretha tot grens Pomona over de bocht heen is van 1 man. En dat betekent een oppervlakte van meer dan 5.500 hectare. Hij was begonnen met 150 magere Surinaamse runderen. Dat waren koeien afkomstig uit India, koeien met grote horens en een bult op zijn rug. Die ras heet de Cebus. En nu hebben we hier meer dan 6.000 runderen. De koeien worden hier niet gemolken, ze zijn allemaal slagvee. Waarom de runderen hier niet worden gemolken is, voordat het melk de stad bereikt, is hij al verzuurd. We hebben wel hier een aantal melkkoeien, maar de koeien worden gemolken voor de kalveren, die worden afgestoten of te zwak zijn, maar de 93 arbeiders zijn weer verdeeld in veldarbeiders, monteurs, lassers, ja, timmermannen en de meeste zijn cowboys. En elke cowboygroep heeft een paardje. Dus een weiland van 20 hectare maken we 7 weilandjes voor de 7 dagen die we hebben. Dus als de beesten van de 7e dag terug naar de eerste komen, is er gras dan 1 week genoeg. Dus we hebben wel hier een aantal melkkoeien, maar de koeien worden gemolken voor de kalveren, die worden afgestoten of te zwak zijn op het weiland. Worden ze opgehaald door die cowboys en speciaal in een stal gezet, waar ze tot lepkalveren worden verzorgd. Het Surinaamse ras, de Indiaanse ras, die als eerst kweekte, waren runderen die heel veel melk produceerden, maar die hebben we hier niet nodig, we hebben vlees nodig. En die wegen niet meer dan 300 kilo. Dus zo is de plantage-eigenaar met het importeren van textielen uit Amerika en Barbados.